life. La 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 la. Give me lekker life. La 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 la. Ik ben zo lekker live. La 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 la. Hartstikke leuk dat je mee bent, jongen mensen, naar deze livestream. Ik wil het duurt in elk geval even mij hart wordt het geweldige chat GPT. Mag ik zeggen chat GPT of chat GPT? Het moest het zeggen worden. Ik moet even mijn vragen je clearen. Want je hebt misschien vers wel jet van de chat GPT, vooral hoe ik denk de meeste mensen vooral jet houden dat er scholieren binnen die de verslagen mij schreeuwen. Daar is het eigenlijk vooral bekend van worden, had ik het idee. Maar dat is natuurlijk maar een liets deel van het verhaal natuurlijk, hè. Dat is maar een hele liets deel van het verhaal. Doe kerst namelijk met chat GPT, kerst hele volle dingen doen. Doe kerst verslagen schreeuwen litten, doe kerst advertenties schreeuwen litten. Doe kerst vestjes scrollen litten, doe kerst van alles. En het mooie is, en daar moet ik het graag wel even nog gaan, is het ken ik al in het Friesk. Weet je, als je wel een keer beroemd had, is het chat GPT. Maar doe kerst gewoon Fries mee praten. Nou goeie, zei ze dan. Nou goeie. Nou goeie chat GPT. Hast nog een mooi Friesk verhaal. Oh. Hij had nog wel een error hier. Oh, je had een error. Hallo. Ben je beschikbaar? We beginnen in het Nederlands. Nee, daar ben ik al bang voor. Het is namelijk, de meeste, het wordt inmiddels zo vaak beroepen ChatGPT. Dat is eigenlijk de helft van het tiert er te volle bezet. Examples. Maar, ga je het nog? Ik vraag je even naar het meesten hier om je heen, heren. Dan zie je wat meer mensen in deze studio hier, in deze geweldige studio, in de Jouter Studio's. We schakelen even waarom naar de Jouter Studio. Ga je hem nog ChatGPT mensen in de studio? Hier laat me wel, maar kan ik een vraag stellen? Ja? Vertel er eens wat over Pieter Wilkens. Nee, ik krijg heel tijd nul op het. Misschien wel even uit wat. Altijd als mijn computer is, dom uit en weer onder. Dat schelen ze dan. Dat schijnt toch echt wel het ding te wezen. Dus we zullen even verder zien nou. Even zien, krijgen we het nou wel van, Wander. Even zien, waar zit je uit te zien? Frieske technologie is net zoiets als Sabena. Lol, failliet, haha lol, uit Big Red. Wie dat waar Sabena is, maar... Dat zal wel iets wezen van Boetenprovincie. Sabena? Misschien kunnen we het even vragen aan ChatGPT. Heb je al gevraagd aan ChatGPT? Wat is Sabena? Daar komt hij, jongens. Hier doet het, hè. Zo, kan we hem op start. Dan komt er. Dus het mooie is, hier is ik live ontscrollen dadelijk. Als het goed is. Als het snel genoeg is, als het uitwerkt. Dit wordt even. Maar ja, het komt gewoon hartstikke druk is bij de ChatGPT. Al die scholieren die nou natuurlijk bezig zijn om verslagen te schreeuwen. Ja. Oh, daar komt er. Sabena was a Belgian air... Dus we gaan er zelfs in het Engels. He was Belgian national carrier. Oh, dat is een airline wie dat. Dus we hebben een meisje met een Belg die te Fries nu het lakert. Big Red. Friese technologie is net zoiets als Sabena. Lol, failliet. Nou ja, blijkbaar dat failliet. Nou ja, dat is mooi vrije. Sabena. Maar goed, daar ben je net voor. We zijn net voor Sabena. We willen natuurlijk graag even... Sjenletten van wat is nou eigenlijk mogelijk in het Fries bij de ChatGPT. Want dat is natuurlijk wel zo fijn wezen natuurlijk. Hè? Dus het mooie is, we zijn dus bezig met die campagne inspreken. Hè? Dat zeg ik even hinnen, naar de Common Voice. Het mooie daarvan is, doe ik eerst dus even Sjen, dus zo. Dan kan je dus inspreken. Ja, doe maar. En dan krijg je dus zinnen om in te spreken. Zoals van een moer wie het bewolken en voelde zelfs een drip Rijn. Wat nou we deze pakken? En die zetten we in meidje een verhaal over de volgende zin. Dubbele punt. Van de moer wie het bewolkt en bladibla. Nou, we even zien. Waar komt er maar een propmuur? Wat voor mooi verhaal krijgen we dadelijk? Wat voor mooi verhaal kregen we dadelijk alweer? Hebben we nog reacties? Nee. Oh, ja. Nou, dan komt het, hè. Zo, dan maak ik er zelf helemaal een verhaal op basis van die zin van Common Voice.
Van de morgen wie het bewolken en voelde zelfs een drip rein. Het wie een koude morgen en het wie duidelijk dat het net een ideale dag voor een picknick of een dagje naar het strand wezen zou. Maar dat hier geen invloed op Tine. Oh, we kregen een persoon bij Tine. Ze hier haar een dijstige rondje door het park plant en ze wie net gauw uit de wei te rieden. Oh, dat ding het is. Ze zette uit met een stevige tas over haar schouder, bepakt met een paraplu, een jas en een boek om haar hinnen te houden. Ja, het is net Duits. Oh, maar Duits. Ja, ik zit iets met Duits erin. Maar het is net geweldig fris. Toen was er wel even doorheen. Maar ik moet eerlijk zeggen, het is helemaal niet slecht. Ze hier haar een hoen mij, een verskorrende Duitser. Haar hoen wie een verskorrende Duitser die tegenblieft wie maar de gelegenheid om zijn energie te beroepen. Als ze het park in kwamen, zeggen ze dat een prottenmeester haar een plan van die dag oorsom maken. Martine en haar hoen die gek voor hier van wetter, wie een blied om te zien dat ze het park voor haar het zeil zien. Ze roent door de paarden, langs de viever en genoten van het gevoel van de vrije Rijn op haar gezichten. Ze roent zo'n 2 uur en doet ze weer omkomen bij haar hoes, wie ze een beetje versoepen. Maar ik blied en tevreden door haar een dijstige roentje. Ze wist dat het net altijd mooi was, wie, maar ze blied dat ze haar een plan net lieten verhoren toch een beetje Rijn. Wat een mooi verhaal. Maar nou is het mooi dus. Ik vind het mooi van ChatGPT, daarom heet ik ChatGPT, is het geluid erin net synchroon met het beeld, zei het Jelmar. Oh. Die audio erin niet totaal net synchroon met die video. Stream, ja, ik weet niet wat dit is. Heb ik audioproblemen? Komt net vaak voor, maar het zou best kennen, hè? Ik zet de bongo met eens even uit. Ja, misschien vreeg ik dan wat te volle, hè? Want die zei al dat mijn framerate net lekker rond. Wat ik even dwang ken. Wat ik even dwang je. Is dat ik even bij mijn setup zet ik even mijn background even op none. Want ik had het idee dat mijn background op Prutte vreegt van de computer. Maar dat weet ik net. Is het no better, meisken? Johannes Looyenga. Maar goed, ik weet dat het no better is. Is het beter? Nee, die framerate die doogt ik niet. Wil je nou een witte altijd heel dal net slagen, dan jij het graag. Maar het komt waarschijnlijk door die frames. Ik ken dat nou. Ja, het geluid loopt nog niet helemaal goed. Nee hè? Je hebt het ook even geluisterd hè? Hier op redactie wordt ook al zijn dat het geluid net synchroon rint. Heel vervelend natuurlijk. Daar heb ik eerst geen probleem mee. Wat veroorzaken deze geweldige problemen. Ik weet al het om light, denk ik. Ik moet even draaien. Net schrikken nou, ja. Ik draai hem wat voor je. Je hebt hem nou waarschijnlijk vol, maar dit is waarschijnlijk heel slecht geluid. Dit is heel slecht geluid, heel slecht geluid, maar waarschijnlijk is het wel perfect synchroon.
Dus dat is wel een dingetje. En ik wil het andere geluid wil ik hebben. Ik vind het shit gloed is. Ja, ik hoor je. Jij smeert goed? Kun je ook even luisteren? Kun je me luisteren? Ja, het is wel synchroon, maar de kwaliteit is niet optimaal. Op de kwaliteit is om te laten, om te gringen. Ik weet ook een overom kan je deze. Dus die gaat net maar om. Dus hij had zei van dat maar zelf maar hebben. Dus laat je eens even de settings hier. Ja, je met geduld had, als ik even met de settings hier hoe het erheen leidt hier. Nou, die weet je net vrolijk van, je ging het vast. Even meisken. Audio. Ja, de audio. Ik moet die audio waarschijnlijk eerst even uitklappen. Ik zal even de audio er met klappen mee houden. Dan zeg ik even misschien even de goede weer omkrijgen. Dit is de audio input. Dan doen we close. Dan kunnen we add input. Maar kan je hem even erin klappen. Even geduld. We ben je bezig hier. Dan word je kijk de kei en de keihard werken hier. Voor oplossingen. Oké. Kom er maar in. Dus even zien, dan ben we hier. Ja, god, dan moet ik het eerst even rondpassen. Maar dat komt wel goed. Bezig met weer ergens, ja? Komt goed. Nee, die mag ik net hebben. Zo, ik zie hier met een heel interessant programma te werken, wat heel moeilijk werkt, maar... Nu is het in stereo. Aan de ene kant hoor je een microfoon en aan de andere kant hoor je een microfoon. Nou, mooi dan. Ja. Dat is wel prachtig. Nee, ik moet dit even zien. Die moet, huppakee, links, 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 links. Zo, zo. Ja, oké, close. Dan zet ik eerst het oordoel er even uit. Waar is hij nou? Ja, je hoort die andere nu ook. Ja, snap ik wel. Maar nu heb je hem goed hoor. Kijk, dus je het ook uit. Huppakee. Even zien. Zo. Nou, nu is het goed dat goed is. Wat goed is, Jeremy Nova goed. Alleen zonder compressie. Even zien hier. Oh, jongens, mag ik dat op naar instellen? Dit is wat. Even zien hier. Dit is wat niet. Zoiets. Enable compressie. Hallo. Jeremy nou goed. Ja, klinkt het nou goed of niet dan? Heel zacht. Het is nou heel zacht. Is het zo? Is het nou weer zacht? Oh, ken dat nou? Het is net heel zacht. Nee, dit is net zacht. Dat is zelf gewoon zacht. Verdorie. Nou, mensen kan het goed. Dus ben we er nou weer. Ken je het goed jaren? Ken je het goed jaren? Ja. Het is een vertraging op een lijn, hè? Maar goed. We hadden je dus over de Rainy Walk with the Dog. Die hebben we in het Fries dien. Dus die begint waarschijnlijk eerst in het Engels. Ik heb een heel mooi verhaal dus skreun. Of in ieder geval scrollen door de ChatGPT op basis van een zintje van de Common Voice. Van een man weer het bewolken en voelde zelfs een drip rein. Die kan ik zelf nog inspreken hier. Dat is ook niet clear. Even zien of dat werkt. Toestaan. Van een man weer het bewolken en voelde zelfs een drip rein. Opname weer de suntjes. Ja, hij is wel zacht, zei er, ja. Hoe kan dat nou weer dan? Hij is niet lekker hoor, hij is niet lekker. Hij is niet lekker. Van een morgen wie het bewolken en voelde zelfs een drip rein. Nee, die is zacht. Nou, beste meisken. Niet zink, wel verstaanbaar. Geluid klinkt goed. Het is prima loerd. Nou, dan weet ik het ook, maar ik wil het even inspreken. Verdorie. Dit vind ik net leuk. Waarom is het nou met de suntjes? Ik snap er niks van, man. Dat is de monitor. Zo. Van een morgen wie het bewolken en voelde zelfs een drip rein. Nee, dit kreeg ik het van een ander. Nou ja, in elk geval, dan gaan we even verder over de ChatGPT. In elk geval, ik haal op basis van die zin een verhaal maken. Nou is het mooie ervan. Nou, dit is een verhaal, maar ik denk van ja, wat is het nou voor verhaal? Dit is wat een saai verhaal. Dan kun je dus altijd vragen van, en dit is mijn standaard ding van, ken dit verhaal echt wat grimmiger?
Want ik vind het wat, nou ja, dit is wat een saai verhaal, vind ik. Nou, daar komt hij hoor. Dus even zien wat voor grimmige dingen wat er nou de biek krijgt. Dus een beetje meer horror misschien. Maar goed, dit is even een watje. Wat u is de vriend van de ChatGPT heeft gemaakt. Het mooie is met die ChatGPT. Ik heb laatst bijvoorbeeld een marktplaatsadvertentie maken hiermee. Ik wil vragen mij zijn advertentie voor het volgende product. Neem maar wat dingen in mij en dat gaat er gewoon. En als je denkt van, goh, ik vind wat een gevoelloze advertentie. Dan zei ik gewoon van, nou, meer gevoel. Nou, dan komt er, hè. Dan begint er ook weer, hè. Van, we moeten het bewolken. Nou, dat is gewoon hetzelfde ding. Dit is gewoon hetzelfde zin weer. Ja. Ja, dit is gewoon precies hetzelfde. 10 hebben we. Het is weer 10. De eerste alinea is eigenlijk nog hetzelfde, hè? Ja, nog steeds hetzelfde. Ik zie je nog geen grimmig element hier. Oh, nee, ze had nou in plaats van een boek, had ze nou een mes. Voor de veiligens. Zie je een mes mij voor de veiligens in één keer. Oké. Ja, ze had gewoon een mes nou. Dat is het enige wat het grimmiger is hier, een mes. Oh, dan komt er een extra zin. Ze kwamen langs een paar mensen die ze net kenden, maar ze hielden haar mes dichtbij. Van geval dat. Zie, dit is een Westreder. 10 is een Westreder, denk ik. Nou, het grimmige karakter is dus een mes. Prachtig. Ik vind het mooi dat ze het gewoon live schenken. Dat het gewoon live typt. En dat ze het dan gewoon volgekast. Dat is toch prachtig, hè? Even zien. Jelenke Nijboer. Hey Bart. Je praat gewoon in Marco in de chat. Hartstikke gezellig. Even zien. Ja, nou, het grimmige karakter is je dus... Het eerste wat je eigenlijk verhoren is in het hele verhaal... is dat Tine nou een mes bij haar had. En ze wist ook dat ze haar een mes bij haar hier... voor het geval van een oerval. Een beetje meer een angstig verhaal eigenlijk dit. Dus ik vind dat altijd nog... Nou ja, dat kan misschien iets... kan er wat meer... sorry, maar goed in het Fries, hè? Ken er echt wat meer gevoel in. Want ik... Oh, nou, dan gaat er ook nog wat gas erop, hè? Wat voor gevoel gaat er erin inzetten? Martine wie blied om... Oh. Martine wie blied om uit de hoezen. Ja, ze is nou blied. Dat is haar gevoel nou. En wat? Ze hier haar een dijzig rondje tot het parkplein en ze wie net zo gauw uit de wei te rieden. Ze zetten uit met een stevige tas. Dan had ze niet een keer een paraplu, een jas en een boek. Ja, het is... het gevoel is wat... Het mes is in één keer weer fort. Nou, ik moest stop generating doen. Nou, leuk om met het verhaal. Nou, hartstikke leuk. Maar ze kisten van al je dingen de ChatGPT vregen. Ik hier graag deze zin eigenlijk even pakken willen, omdat Chantelit, maar ik kan blijkbaar net Loel genoeg inspreken op dit moment om die zin voorgeet te laten. Nou, ik kan oerslaan doen. Ik ga nou alles wat ik heb, maar het verveelt me. Misschien kan ik wel vragen om... als ik dwank is, dan doe ik dus ik ga nou vragen om een verhaal. Wat mooi bij ChatGPT is, doe ik eigenlijk alle soorten dingen. Ik zeg, nou, schreeuw een column. Een column? Ja, column. Ik weet niet of de column... Ja, nou, schreeuw een column over de volgende zin. Dubbele punt. Ik ga nou alles wat ik heb, maar het verveelt me. Oh, wat krijgen we nou? Dit is een column, hè? Je ziet dat dit een column is. In dit geval is de persoon die de zin zei blij dat ze alles hebben wat ze woont. Maar tegelijkertijd, het is net perfect Frieske, vielen ze angst en ontevreden niet. Dat komt, ze realiseren dat ze nou net meer wil hebben wat ze ziek of neder hebben. Om haar te veel bevredigd. Het kan een tekenwijze van een groot probleem met genoegens of tevredenheid in het leven van de persoon. Het is wichtig om te noteren dat materieel bezit net altijd de sleutel is tot tevredenheid in het leven en dat er andere aspecten van het leven niet echt belangrijk binnen voor je welwezen. Nou, ze kerst dus over alles kerst wat scrollen. Essay had ik net niet. Je het lekker, Bart.
Zie je, dan kun je bijvoorbeeld, nou ja, dat vind ik wel leuk. Zeg, daarom is het voor scholieren natuurlijk zo nieuwsgierig. Want schreeuw een essay over het volgende. Dubbele punt, zo. Hier. Ik vind het zo mooi dit. De Nederlandse politici en media bestaat heel tijd waan mijn protte ding. Dit kan verschillen van beleidsvragen, sociale kwesties en economisch probleem. Dit is dus een essay in dit werk. Dus je kunt alle varianten van teksten kun je gewoon vreden, want dat herkent die computer gewoon. Dus inderdaad, is het nou een advertentie, is het wat oors, om een pad overlijdensbericht, noem maar op, of een preek. Juist dat ik een preek scrollen letten op basis van. En het mooie is dus, wat ik zelfs heel mooi vind, is die chatfunctie. Hè? Dus ik ben benieuwd dat Jim ook al eens een keer hier gebruik van maken. Hè? Want het mooie is dus die chatfunctie. Hè? Dus nou, ik laat hem nou even uitscrollen hier. Dit is een heel mooi essay, dus blijkbaar hoe dat de Nederlandse politici en media er ook op mij houden op het heen. Ik weet niet of het al dit, maar waarschijnlijk snijdt het wel hout. Het is wichtig dat Thierry dat politici en media een wichtige rol spelen in het democratische proces. Door gaan werken en de waardes wordt Thierry de kwesties die het haar beïnvloeden. Maar goed, nou wil ik zeggen van nou, leuk dien. Leuk dien. Maar kerst ik nog een peer bibelteksten toevoegen. Dit is het christelijk meidje. Dit is wat christelijke invloed in gooien in het essay. En we zien wat daarmee de fouten ken. Eigenlijk is een essay, zoals ik had gezegd, het is een preek, maar... Ik ben heel benieuwd wat er nou mij op proppen komt. Ik ben heel benieuwd dat je van Jim als een keer ChatGPT beroemd had om iets te doen voor squallen, dan wel iets hoors. Ik moet eerlijk zeggen, ik ga deze week ook wat mails beantwoorden met ChatGPT. En wat me vooral opvoel is dat de AI is, die scroot gevoeliger dan dat ik dat nog. Je hebt meer gevoel. Ik ben eigenlijk maar een zeer gevoelloos persoon dat het op een scrollen komt. Oh shit, ik heb dus nog net iets scrollen met die bibeltekst, maar je hebt me wel even een peer heel wat inspiratie van mochten ze dit broeken willen, dan kun je ooit nog broeken in die ding. Jouw God, de Heer is in jocht en de keizer is in doe. Doe? Ik vind het zo mooi dit, hè. Oh, ik was denk ik zozeer broeken denk ik, om gewoon die teksten in één keer oer te nemen, maar om, nou ja, als inspiratie, hè. Dat is het mooiste. Ja. Nou ja, ik denk dat we hier maar een beletten. Ik zou graag nog wat dingen inspreken willen. Helaas is dat net, ik slaag het op dit moment net nog wat technische uitdagingen hier. Ik ga wat technische uitdagingen, terwijl mijn ChatGPT nog even verder gaat, maar wat schronen Jacobus. Heel belangrijk dit natuurlijk. Dus als de ChatGPT weer een overload had, dan wist dat er blijkbaar zijn je dus meer op zoek is naar bibelteksten of zo. Heel belangrijk natuurlijk. Zo, hier komen al je teksten op een proppen. Ik vind het zo mooi dit. Hè? Nou ja, het is een mooie uitvinding. Ik ben heel benieuwd waar het heen gaat. En ik vind vooral heel positief dat het echt Fries docht. Net fout lees. Hè. Nederlands beheerst er eigenlijk gewoon perfect. Fries net perfect, maar wel echt ja, al een heel eind. En maar je aan het voorstellen dat we spreken nog maar snel al een Fries in. Dus de AI kan, nou ja, die kan natuurlijk praten. Kijk, zoals Google Home. Hoe mooi zou het nou wezen als dat dit gewoon in het Fries uitspreken kan. Dus als ik gewoon een peteer haast met de AI. Want nou haast ik volle meer een peteer, had ik het idee. Heel ook is volle meer in gesprek gaan met de AI. Dat is bijvoorbeeld bij een hey Google. Hey Google. Ja, die zei niks van hem, hè? Ja, Google is echt dom vergeleken bij ChatGPT. Is echt Google echt, nou ja, dan Ik wil graag blijven leren. Kun je me vertellen wat er beter kan? Alles. Is er een probleem? Alles. Stuur dan alsjeblieft jouw feedback. Hey Google. Kerst ik functioneren zoals Zeg dat nog ChatGPT? een keer en vermeld de naam van de muziek die je wilt luisteren. Jawel. De microfoon is uitgeschakeld. Oké, nou. De Wit de, microfoon wat is zeg je? trouwens uitgeschakeld. Wie de ChatGTP, wat zei ze nou? Wat weet ik wel? Chat GTP, wat is dat? ChatGPT, ja. Ik water friske vlogger is. Het goed is vol. De ChatGPT is behind 2021.
Kerst, ik wil je Fries, kerst om je vertellen wat de Frieske vlogger is. Zullen we even zien, of dat het weet? Nou, het goed is, weet het wel. Ik begrijp dat je vraagt naar de naam van een Friese vlogger. Helaas kan ik geen specifieke naam geven, omdat er veel vloggers zijn die in de Friese taal vloggen. Oké, waar ben dat dan? En de kennis van specifieke vloggers afhankelijk is van de tijd waarop de informatie is getraind en het gebied waar de vlogger zich bevindt. Weet je meer van de Friese vlogger? Er zijn veel vloggers. Ja. Nou, er zijn veel vloggers die in de Friese taal vloggen. Kom op, 6. Of vrede en later winnen. Dat ben ik ook wel Ja. Wie vloggen er in Welke ken jij het dan? Fries? Ja, moet ik het even vragen? Welke ken... Oké, maar ze hebben tot 2021 gehad. Maar. Ja. Stop generating. En dan zeg ik gewoon, welke ken je dan? Nou, komt ie hoor. Sorry, ik ben verkouden. Scusi. Nou, doe maar. Ja, druk jongen. Je druk met al je bibelteksten van oormeester, denk ik. Hij is druk bezig om de Bijbel te lezen. Nou, komt u maar. Nou, ja, dat dreef mij. Maar goed, specifiek voor Jelmar zullen we het even afwachten. Zullen we even zien. Als er nog maar de Friese vlogger op de proppen komt, dan even wie weet het wel. Die houdt zich een beetje van de domme. De ChatGPT houdt zich een beetje van de domme, joh. Die houdt informatie achter, denk ik. Hij let net het achterste van zijn digitale tongje. Hij loopt de keutel weer in. Dit is weer mijn werk. Wacht je dat er een cursortje begint te typen. Oh, wacht je. Krekels. Tink om krekels. Nee, een error. Nou, meestal, dan, ja... sure, hij zei al van, ik ken heel veel Friese vloggers. Nou, dan vraag ik er even specifiek naar. Nou, een error occurred. Dus ik weet nog net, dit is net helemaal, ik haal wel een keer vragen om een wervende tekst te schrijven van de Friese vlogger. Dat had er echt dien toen. Toen dacht ik al van, hey, klopt het dit wel? Maar nu snap ik hem eindelijk echt. Want die had alleen maar kennis van, die denkt van, een Friese vlogger. En die in het Friese vlog. Dus dan gewoon iets algemeens. Ja, je kent me helemaal net. Nou, dan leid je nog een schone taak om daar verhooging in te brengen. Nou, mensen, hartstikke bedankt voor het zien. Ik zou zeggen, nog een hele fijne dag en tot de volgende keer. Doei. Sabaton.